Kwelders, Goorze of Schollé. Een Schiedammer kent waarschijnlijk alleen de middelste, namelijk de buurt in Schiedam-Zuid. De Goorze heb je niet alleen maar in Schiedam. Het is namelijk een stuk land net buiten de dijk. Bij laagwater helemaal droog, maar bij hoogwater loopt hij onder. Hier merk je dat nog bij de Maasboulevard, die nog wel eens onder wil lopen. Gelukkig is de wijk inmiddels goed beschermd tegen al het Maaswater. Met de komst van de nieuwe waterweg kwam er ook nieuwe industrie, namelijk de scheepsbouw. De Goorze komt uiteindelijk bekend te staan als dé arbeiderswijk van de scheepswerven Wild van Feyenoord en de Gusto. Een leuk weetje? De Goorzenezen kunnen zich in deze tijden van quarantaine extra beschermen door alle bruggen op te trekken. De wijk is namelijk nagenoeg een eiland.